morgen wakker en toen ging ik door de kop de gedachte wie het oog zou kennen zin. Wat zou er zin geweest, is dit of dat, dat hield niet op. Toen blijft niet wat ik me soms bedenk ik in. Zo heb ik me bijvoorbeeld in de afgelopen nacht Adam en Eva voor de geest geholpen en mich tot die bedacht. Als Adam geen woord geweest, dan hadden we hier nog niet gezeten. Dan hoef het niet meer, en dan hoeft het niet meer, en ook geen vaste levensvest. Als Adam geen woord geweest, dan kost we dit die gans vergeten. Kan zich al wist het dan reizen, het hoeft geen vaste levensvest. Als Adam geen woord geweest. Het moment dat Eva poepa voor hem stond en Adam dacht, ja zeg wat moet ik toch nu met? Hij vulde het direct, nee dit is niks voor deze jong. En het drijven uit de Bijbel klopte niet. Het gans vooral dat zou eens bedorven zijn, want die twee zou ik kinderloos gestorven zijn. Als Adam gay wordt geweest, dan hadden we hier nog niet gezeten. Dan hoeft het niet meer, en dan hoeft het niet meer, en ook geen vaste levensvest. Als Adam gay wordt geweest, dan kost we dit die gans vergeten. Kan zich al wist het, dan reist het hoeft geen vaste levensvest. Als Adam gay wordt geweest. Dus hij wou waarschijnlijk